Hallo medegamers, heel leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe Pokémon Let's Play. We beginnen zoals altijd inmiddels met de question of the day. Als je nou wil dat jouw question of the day, dat ik die beantwoord, laat het dan even weten in de comments below met hashtag QOTD en stel dan je vraag. Maar die van deze aflevering is van Milan de Boon. Welke starter van elke regio vind jij het leukst? Om die vraag te beantwoorden ga ik eventjes naar Google, zodat ik ze allemaal goed bij me heb. Mijn favoriete Pokémon zijn eigenlijk meestal vuur-Pokémon. De vuur geen starters, zeg maar. Dus dat zijn ook in de meeste gevallen mijn favoriete Pokémon. Dus Charmander, Cyndaquil, Torchic. Maar dan komt Infernape, zeg maar. Ik weet niet meer hoe die eerste heet. Maar daarvan vind ik eigenlijk Empoleon of Piplup dus eigenlijk toch wel het tofst. Dan komt Emboar, die vind ik helemaal niet tof. En Oshawott vind ik ook zeker niet tof. Dus dan ga ik maar voor Snivy. Zijn we nu inmiddels bij de zesde generatie. Dat is Froakie, vind ik daarvan het tofst. Ook niet die Delphox geval. En dan komen we bij de laatste. En dan hebben we degene die ik gekozen heb, Litten. Dus dat was het antwoord op mijn vraag. Ik ben benieuwd naar de volgende question of the day. Like ook allemaal eventjes deze video als jullie deze serie leuk vinden. Dat zou ik heel erg tof vinden. En dan gaan wij verder waar we gebleven zijn. En dat is hier. De Wela Volcano Park Totems Den, jongens. En ik zie daar al de man wiens naam begint met een K staan. Oh, Kaiowe. I am Kaiowe. My Marowak and I are students of the ancient dances that have been passed down in Alola for generations. The Trial of Kaiowe. You will find that it is a bit different than the trials you have faced at this point. But of course, you will attempt it, right? Of course. Natuurlijk gaan we dat doen, jongens. The trial gaat van start. The vuur trial is upon us. My trial will test your powers of observation. There will be a dance and then another. Your task will be to find the difference between the two. Begin. Oké, we krijgen twee testen. En ik moet the difference... Dus het verschil hier tussen moet ik zien of zo. Watch carefully and memorize this dance. Oké. De eindstand is anders. Die middelste Marowak die staat anders. But how? That was truly spectacular. And to add to the spectacle, come Marowak. Oh, nu moeten we gelijk vechten. Moeten er gelijk mee vechten. Is dit dan ook de totem Pokémon of is dat niet het geval? Dit is trouwens de Alolan versie van Marowak. Die vind ik echt best wel tof. Geen idee welk type die is voor de rest. Dit is sowieso niet een hele goede matchup dit. We beginnen met Yawn. Ik mag als eerste aanvallen for some reason. Slaat nergens op, maar het mag wel. Ik denk dat dit super is. Ik weet niet zeker. Nee, oké. Gaat ook niet zo heel veel af. Gaan we daarna voor een metronoom. We weten nooit wat voor aanval die uit zijn mouw schudt. Automatize. Volgens mij word ik daar moeilijker te raken van of zo. Ik weet niet zeker. Nee. Speed rose sharply. Snorlax became nimble. Ik denk dat nimble betekent zeg maar bewegelijk. Dat je makkelijk ding kan ontwijken of zo. En ik ben heel snel geworden. Wat grappig is voor een Snorlax natuurlijk. Hopen dat hij een wateraanval eruit gooit. Double kick. Nee. Oh! Double kick zou normaal volgens mij super zijn geweest op Marowak. Want het is een fighting aanval. Maar nu is hij ghost, denk ik. Dat het geen zin heeft om hem aan te raken. Wel tof dat hij ghost is dan. Want dat is natuurlijk een beetje een tie-in. Hij doet fury attack. Dat is een normaal aanval. Jongens, ik ga Snorlax wisselen. Want dit heeft niet zoveel zin. Maar er zit natuurlijk zo'n heel verhaal rondom Marowak. Of tenminste, rondom Cubone. Met zijn verloren moeder en zo. En die geest. Dus dan is het wel tof dat dat de geest is. Hij is weer wakker geworden, maar hij miste zijn aanval. Gaan we voor Razor Leaf? Dat is ook niet meer super. En het doet het zelfs not very effective. En hij heeft gewoon een vuuraanval. Dit is allemaal... Oké, die vuuraanval is misschien... Ja, als ik over nadenk, we staan wel op een vulkaan. En hij wordt wel bestuurd door een vuurtrainer. Dus dat is misschien dan niet zo raar.
Welke fucking aanval moeten we dan gebruiken? Gaan we voor Mistrevus of zo? Dit is allemaal geen goede setups heb ik hier, jongens. Gaan we voor Mistrevus. Tail Whip. Die gaat helemaal niks doen. Gaat de defense van naar beneden. Oké. Gaan we voor Hacked, I guess. Juist. Oké. Dat is super effective. Mistrevus redt ons weer. Snorlax level 23. Mistrevus bijna. En Bouncy kreeg ook lekker veel XP. Omdat hij natuurlijk gereld is. Oké, dan ben ik benieuwd naar de tweede gedeelte. Marowak was so pleased by your right answer that it simply had to battle you. Oké, dat deed hij uit zichzelf blijkbaar. Onward to the second dance. Oké, moeten we weer gaan opletten, denk ik, wat er anders is. Oké, hebben we goed gekeken, mensen? Watch carefully and memorize this dance. Gaan we nog een keertje. Oké. Nu staat er opeens een selfie nogal dik in beeld. Jongens, als je deze fout hebt, dan ben je wel gewoon blind. But how? That was truly spectacular. And to add to the spectacle, come my fine hiker. Alola, schreeuwt hij. Moet ik nou tegen een hiker vechten als Pokémon? Of heet hij een Pokémon? Dat vind ik jammer. Ik dacht, we gaan voor het eerst een mens aanvallen. Dat valt dan weer tegen. Eigenlijk... Weinig verrassend. Oké, zijn we weer tegen een vuur Pokémon. Dat is niet zo raar. Gaan we weer voor metronoom. Kijken of hij dit keer iets handigers uit zijn mouw schudt. En het is een double slap. Zou damage kunnen doen. Flame body. Ik ben gelijk burned. Dat is minder. Oké, hij gaat door. 4 keer. Nou, dat is niet verkeerd. Wel jammer dat hij burned is, maar was ergens te verwachten. Gaan we gewoon voor een tackle, denk ik, joh. We zijn toch al verbrand. Hierdoor ga ik waarschijnlijk de tackle missen. Nee, ik mis hem niet. Ik ben natuurlijk weer verbrand. Gaan we nog een keertje metronoom doen op hoop van zegen? Ja, dat gaan we doen. Bom op, Snorlax. Do your worst, my man. Scary face. Nee, zijn speed gaat naar beneden alleen maar daarvan. Mag ik misschien nu wel als eerst aanvallen? Het zou kunnen dat het nog steeds niet het geval is. Gaan we nog een keer voor metronoom Snorlax. God damn it. Echt stom dat ik die ene aanval die sterker was dan... Oh, dat is weer wat. Dat is wel een toffe aanval. Hij is bijna dood. De volgende wordt een tackle. Dan weet ik zeker dat hij dood is, maar natuurlijk wat ik wilde zeggen is dat het jammer is dat hij, dat ik per ongeluk toen die aanval van Snorlax, die betere aanval, echt een beetje. Ik ga geen één aanval meer kunnen raken zo. Want ik ben zo blind als maar kan door al dat stof in mijn ogen. De oog is verbrand. Maar ja, ik leer dus een sterkere aanval dan tackle, die had ik nog weggeklikt. Niet eens meer cutaway of zo was het misschien. En nu zitten we nog steeds vast aan tackle. Selandit level 20 en Mistrevus level up. Ik weet niet welk level. Niet helemaal meegekregen. We hebben hem wel weer verslagen in ieder geval. Nu gaat hij me helen. Ik gok dat hij me nu gaat helen, want doen ze de hele tijd. My hiker friend was so pleased by your right answer that he simply had to battle you. Dezelfde mentaliteit als Marowak. Onward to the final dance. Gaan we, jongens. Derde gevecht. Oké, de hiker staat er nu tussen. Watch carefully and memorize this dance. Oké, nu weer een hele makkelijke. Er zit een Selandit of misschien de evolutie ervan. The suspicious Pokémon. That was truly spectacular. And to add to the spectacle, come Totem Pokémon. Oh, het is de totemversie, jongens. De totemversie van de Pokémon Selandit of de evolutie. Oh, dit is de evolutie. Oh, jongens, dit vind ik wel tof. Salazzle heet die. Dit is echt een toffe Pokémon. Dit vind ik niet verkeerd om deze in mijn team te hebben. Ik hoorde trouwens dat alleen de vrouwelijke Selandit kan evolueren of zo. Als ik het goed heb begrepen heb van een subscriber. Dat zou minder zijn. Ik heb niet gezien welke aanval die op me deed.
Maar dan, volgens mij heb ik geen mannelijke Salandit, dus dat betekent dat we nog een vrouwtje moeten gaan vangen. Oké, okay, hij roept nu al een ally Pokémon. Maar de Salandit die gaat dadelijk, oh dit is Salandit. Ik noem dit Salandit in plaats van Salazzle. Oké, we gaan voor Metronome. Hopelijk doet hij een wateraanval die ze alle twee raakt. Ik had al lang geklikt, maar het duurt eventjes voordat het spel realiseert wat ik wil. Komt een Flame Burst. Oh, dat was die aanval. Die komt op me. En een Venoshock. Zou goed kunnen dat ik dood ben. Ah, critical hit. Jongens, dan gaan we dan maar met Metronome. Magic Coat. Ah, Snorlax. You failed this let's play. You failed this let's play very, very... Yeah, I got it. We gaan Happy Hour doen. Kijken of ik die nog snel, die aanval snel kan doen voordat ik afgemaakt kan worden. Dan krijg ik meer geld als we winnen. Ik zei als we winnen. Niet wanneer. Scratch. Ik ga gewoon dood naar Scratch, jongens. Dat is de legacy van Snorlax. Handige Pokémon om te kiezen. Wie oh wie. Ergens wil ik voor mijn Magnemite gaan. Ja, nou ja, Magnemite dan maar. Ze gaan voor Spark of Thunderwave. We gaan denk ik voor Spark. En dan maar eerst op Salandit, denk ik. Salazzle die slaapt nog. Dat is dan wel weer fijn voor Snorlax. Een Scratch, dat gaat niet veel doen. 2 damage zelfs. Dat is te overzien. Juist. Gaan we nu nog voor een Thundershock, omdat ik even wil weten hoeveel damage dat dan doet. Ik hoop dat Salazzle lekker blijft slapen. Het spel gaat echt heel langzaam. Ik heb 5 seconden geleden had ik al op A geklikt en dan doet hij het gewoon niet. Kan dit ook super? Het was inderdaad super effective. Shit. Jongens, het gaat niet zo goed. Ik weet niet of jullie dat gemerkt hebben, maar... het is wel echt zo. Gaan we voor Mischievous. Kijken wat die allemaal kan doen. Ik ga voor een Psywave op Salandit. Flame Burst weer eerst op me. Hele snelle Pokémon, denk ik. Oké, okay, kijk dan. Dat is flink. Wat damage hier heb ik weer wat aan. Mischievous is on a roll, guys. Ah, shit. Gelijk weer een ally Pokémon. Komt er niemand? Ja, er komt wel iemand. Weet je wat? Dan gaan we denk ik toch voor Salazzle eerst. Misschien had ik dat sowieso wel moeten doen. Gaan we voor Salazzle. Weer eerst een Flame Burst. Kom op. Ah, yo. Echt heel veel gaat er vanaf. Shit, taunt. Kan ik waarschijnlijk niet meer die andere aanvallen. Volgens mij kan ik nu niet meer Celeste aanvallen. Oeh, weer eerst een Flame Burst. Bijna dood. Kom op. Op wie gaat de aanval? Nee, hij gaat wel op Celeste. Oeh. Ah, hij heeft ook nog Citrus Berry, wedden. Nee, Petrea Berry ofzo. Ik krijg ook nog een Poison Gas op me. Dit betekent wel dat ik dood ga de volgende beurt. Ik krijg sowieso dit Flame Burst op me, dus... oei, oei, oei. 1 leven. 1 fucking leven, guys. En ik mag niet als eerst aanvallen. Ga ik wisselen? Ik ga wisselen. Of misschien is dat helemaal niet slim. Ik ga het toch doen, want ik wil dat mijn Mischievous Experience Points krijgt. Dit is mijn eerste gevecht waar ik echt, echt moeite mee heb, trouwens. Flame Burst. Dit moet niet veel... Zo, het zou niet veel effect moeten hebben, maar mijn fucking Torraket is gewoon bijna in 1 keer dood. Gaan we denk ik voor mijn Z-Power ofzo? There's no usable move! Nee, was ik vergeten. Oh my fucking god. Beter mag je als eerst aanvallen, goed zo. Oh, denk niet dat het veel had geschild of hij was niet dood. Torraket, wel level 26. Oké.
Nice. Mist River 619 experience points. Bouncy level 26. Goed zo. Ik krijg nog een Venoshock op me. Kom op, Tora Cat. You can do this. We gaan voor Bite. Want ik heb voor de rest alleen maar vuuraanvallen en die zijn natuurlijk not very effective. Oei. Oh, flinch. Ik denk dat hij dood is dan, als hij nu opeens als eerste mag aanvallen. Hij is dood, jongens. Verleden tijd. We hebben hem verslagen. Tenminste, ik weet niet of we nou Kaiowe verslagen hebben, maar we hebben in ieder geval de Totem Pokémon verslagen. Totem Shellazzle has been defeated. Wow, spectacular! With your keen observations, you were able to see even fine differences in our dances. And you defeated the totem Pokémon with such ease. The totem Pokémon was carrying a Firium Z. It is yours now. Jongens, we krijgen gelijk een Firium Z. Kunnen we voortaan ook hele toffe vuuraanvallen doen. Leren we waarschijnlijk ook gelijk het dansje. Daar is die dan. Yeah, yeah. Dat gaat lekker. Ja, gaan we er goed zo. Oké. This is how you use the fire type Z power. Een soort van HK dansje doet hij. Thank you, my dear Marowak. Was dat het? Of moeten we nog tegen hem? For when you meet a Pokémon that you would like to make your companion, take these. 10 Quick Balls krijgen we, jongens. What's more, you may now use the right Pokémon Charizard. Charizard will lend you his strength and you will be able to go anywhere you have been in an instant. Charizard was registered to your right pager. Nice, jongens. We kunnen voortaan op een Charizard rijden. The Firium Z. You should show it to the trial guide outside the captain's barricade at the bottom of the mountain. Okay. It is time for us to return to our dance, the feelings of the Alolan people and our Pokémon, and the true nature of Z-power. The answer lie in our dance. And so we must dance on. Nou, heel mooi. Ligt hier toevallig nog iets? Zou me niks verbazen. Anders dan gaan we terug naar het begin van de berg. Daar moet ik mijn Firium Z laten zien. Die gaan we natuurlijk ook nog geven aan mijn Toracat. En ja, dat is dan dat. We kunnen hier gewoon helen, dus we hoeven ook niet helemaal terug of zo. You can cut through the tunnel right here. Oké, gaan we dan maar doen. Ik wil eigenlijk nog even een Salandit vangen. Want die heb ik nodig. Jawel, nodig. Oké, gaan we doen, jongens. Het moet wel een meisje zijn. Een Magpie! Fucking tof. Ik wist niet dat Magpie hier zat. Oké. Dat vind ik leuk. We gaan hem tackelen. Ik weet niet of het zeldzaam is dat we hem tegenkomen, maar in de vorige keren dat we hier waren, hebben we hem niet gevonden. Niet dood? Nee! Oh, hij was bijna dood. Magpie called for help. Oké. It's help didn't appear, jongens. Dat is jammer voor je. Oké. Gaan we een quickball gaan we denk ik gelijk maar even gooien. Vind ik wel leuk, hè. Let's go! Mooie bal ook. Nee, wat doe je? It appeared to be caught. Dat viel wel mee. It did not appear to be caught, jongens. Magpie called for help. Nog een keer. En nu komt er wel een Magpie. Oké. Is het dan zo dat die om hulp gevraagde Pokémon sterker is, jongens? Want zoiets heb ik begrepen. Ik ga eerst die Magpie aanvallen. Misschien vangt ze wel alle twee. Ik krijg een fire spin op me en nu ben ik trapped in een fiery vortex. Hij ontwijkt de aanval. Ik kan ook niet nog een Pokéball gooien, want het kan niet als het twee Pokémon zijn. Gaan we nog een keertje proberen aan te vallen. Maar ik krijg heel veel smokescreens op me en dat helpt niet met het raken van mijn aanvallen. Kom op.
Nee, Snorlax. Ik weet dat het niet jouw schuld is, maar kom op. Een feint attack. Amber. Oké. Okay. Ze maken langzaam een Snorlax af. Jesus fucking Christ, jongens. Jesus fucking Christ. Oké. Okay. Kom op. Doe gewoon eventjes een tap. Alsjeblieft. Je kan dit, Snorlax. Je kan het. Ik geloof in jou. Snorlax. Kom op. Ja. Er gaat echt heel veel minder af. Echt heel veel minder. Dus ik denk dat we die Magpie gaan vangen. Kan ik echt inderdaad geen Pokémon? Nee, ik kan geen Pokémon gooien hoor. Dat is jammer. Ik denk dat ik nog een tackle moet gaan doen. Ik denk ook dat ik hem ga missen. Ik denk zelfs dat ik dood ga trouwens. Een smokescreen. Goed zo. Alsof ik nog niet blind genoeg was. Kom op. Ja hoor, nog een tackle raakt hij. Oei, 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 oei. Maar je kan dus niet twee Pokémon tegelijk vangen. Ja, dan ga ik op die andere Magpie. Al denk ik dat ik dood ga. Een feint attack. Ja, ik heb nog maar twee leven, dus Snorlax. Goed gedaan en jammer tegelijkertijd. Use next Pokémon natuurlijk. Ja, gaan we voor Magnemite, denk ik. Nou. Let's go. Gaan we voor de rechter. Kom op. Thundershock. Op de rechter Magby. Het zijn hele snelle Pokémon, want ze mogen allemaal eerder beginnen. Gaat heel weinig af. Misschien was de special defense wel heel hoog dan ofzo. Wat is dit voor bullshit? Wat is dit voor bullshit, jongens? Gaat dit vaker gebeuren voortaan? Erg. Ah, oh, jezus. Is die dan ook weer sterker? Ik denk het. Oké, dit is de eerste keer dat me dit overkomt. Dat er voor de tweede keer om hulp is geroepen. Oh, vuur is natuurlijk super. Oké. Hele rare let's play wordt dit, jongens. Misschien met maar twee gevechten. Maar dit is wat er gebeurt, blijkbaar. This is happening. Oké, gaan we voor Bite op de linker Magby. Die best wel sterk was, op zich. Want je kan dit chainen ofzo, heb ik begrepen. Een soort van, of tenminste dit is een soort van... het chainen van Pokémon uit Pokémon Omega Ruby en zo. Volgens mij is dit de manier om sneller shinies te krijgen en of sterkere Pokémon's te krijgen. Deze gaat me ook weer helemaal blind maken. Beetje jammer. Gaat allemaal zo langzaam dan. Kom op. God damn it. Oei, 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 oei. Bite, kom op. Ga. Ja. Nee. Oké. Ging wel veel vanaf. En nu gaan we toch echt deze Pokémon gaan we vervangen. Oké, ik ga voor timerbal. Want volgens mij hoe langer het duurt, hoe meer kans je hebt dat je de Pokémon vangt. Dus daar gaan we. Juist, oké. Blijkbaar klopte dat. Hebben we de Magby eindelijk gevangen. Dus dat is leuk. Ik krijg een paar experience puntjes. Magby's data will be added to the Pokédex. Magmar staat daar ook. Nou kunnen we hem erin doen. Many of these Pokémon can be seen in areas with volcanic activity. Feeding can get them so excited they exhale flames of 1100 degrees Fahrenheit, jongens. Nee. Where do you send? Ja. Ik denk niet. Ik wil hem wel in mijn party, maar gaan we denk ik een andere keer doen, jongens. Dan gaan we voor Magmortar. Maar niet nu, want ik heb al een vuur Pokémon. Natuurlijk. Ik heb er zelfs twee met Celandit in mijn team. En Celandit vind ik ook wel erg tof. Ik ga heel eventjes terug om te helen.
En dan gaan we zo weer verder zoeken. We zijn weer terug met Pokémon geheeld en al. Ik ben benieuwd welke Pokémon we nu tegen gaan komen. Ik heb nog steeds Snorlax voor staan en ik begin daar spijt van te krijgen. We hebben een Salandit. Volgens mij heeft die geen smokescreen, dus dan vind ik het minder erg. Kom op, wees... Nee, jij bent geen meisje. We gaan wegrennen. Nee, mag niet. Ik krijg smoke op me. Poison gas, basically. Oké. Gaan we weer. Kom op. I know you can do this. Fletchling? Hebben we die al? Denk het niet. Maar is het de eerste keer dat we hem tegenkomen? Ja, oké. Nou, dat moeten we ook meenemen, hè. Kom op. Of niet. Want dan doet Snorlax opeens wel zijn werk. Ik ga even andere Pokémon voorzetten. Nee, dat doen we niet zo. Pokémon. Is wel handig om daar naartoe te gaan. En dan gaan we voor... Torraket, denk ik. Want die is lekker snel. En is ook niet super effectief tegen gras of... Steel. Tenminste, ik bedoel de Magnemite en Bouncy. Als ik die voorzet, dat ze doodgaan door vuur. Oké, ze landen weer, jongens. Dat gaat goed. Nu nog een meisje. Kom op. Nee. Doei. Ik ga dit doorspoelen tot ik een meisje tegenkom. Wauw, guys. Ik heb net even opgezocht wat de deal is met Salandit. Want je komt dus de hele tijd. Komt nu ook al de hele tijd mannetjes tegen. Blijkbaar is het zo. Dat maar 12,5% van de Salandits die je tegenkomt. Dat zijn vrouwtjes. En alleen vrouwtjes die veranderen level 33 in die Pokémon die je net zag als totem. Maar we zijn al een vrouwtje tegengekomen in de vorige Let's Play. En die heb ik niet gevangen, volgens mij. Of wel, trouwens. What the fuck? Heb ik die wel gevangen? Ik weet het niet meer. Heb ik hem gevangen of heb ik hem doodgemaakt? Ik weet het niet meer. Ik zou eigenlijk moeten kijken in mijn Pokébox, maar ik denk het niet. Ik denk dat hij dood was gegaan. Heel veel Salandit, jongens, maar erg weinig zijn er. Kom op. We hebben dus... Oei, joh, dit gaat echt. Het kan nog even duren. En dan te bedenken dat ik hem gewoon al tegen ben gekomen. En ik wist niet hoe zeldzaam die female Salazzle was. Dat is verschrikkelijk. Wel even ondertussen deze Fletchling gevangen. Dat dan weer wel. Maar nog altijd geen Salandit. Salandit. Is het een vrouwtje? Nee. It is not a woman. Zo moeilijk altijd, hè, die vrouwtjes, jongens. What the fuck? En toen kwam er opeens een Genghis-Khan uit. En dat is wel een vrouwtje, natuurlijk. Oké. Genghis-Khan. Sure. I'll take it. We zijn hier al de hele tijd aan het zoeken en opeens komt er een Genghis-Khan. Genghis-Khan, jongens. Hebben jullie ooit die app gezien? Ik weet dat al mijn oude Pokémon... alle oude Pokémon-kijkers die kennen sowieso die app waar ik het over heb. Die episode van de Pokémon-anime.
Daar hebben ze zo'n hele chant. Oké, okay, jongens. Deze moet wel te vangen zijn. Ik denk dat deze ook heel moeilijk te vinden is eigenlijk. Dus kom maar op. We gaan voor de Ultra Ball. Die heb ik niet. We gaan voor de Luxury Ball. Nee. Ja, weet ik veel. Weet ik veel, jongens. Ik ben aan het zoeken. We gaan voor Premier Ball. Want het is toch wel kind of een premier dit. Moeilijke. Ah, motherfucker. Motherfucking fucker. Oké, okay, we gaan voor Magnemite. Want dan ga ik hem even een Thunder Wave gooien. Ik kan niet meer zo goed praten. Ik ben moe. Van het niet vinden van een female fucking Salandit. Hier, Thunder Wave. Kom op. Kom op. Goed zo. Hier. Wees verlamd. Goed zo. En dan gaan we... Ja, Great Ball-ish. Timer Ball. Great Ball, Timer Ball, Quick Ball. Quick Ball sowieso niet. We gaan voor een Luxury Ball. Als er hardshot komen, dan vind ik het zo. Nee, denk ik niet. Oké. Okay. Kom op. 3. En een viertje. Ja, we hebben Genghis Khan, jongens. Nou, jongens, dan nemen we maar even genoegen met Genghis Khan. En met Magnemite, die level 25 is. En hij wil Metal Sound leren. Even kijken wat dat ook weer doet. A horrible sound like scraping metal harshly lowers the target's special. Nee, ik trek er weer gelijk op. Give up. Ik denk niet dat ik hem wilde leren, maar wie weet dat ik hem voor iets weggedaan. Salandit, fuck you. Salandit mag eruit. Nee. Fuck you en je double slap. Male Salandit. Ik doe hem even weg voor Sweet Scent. Maar weet je jongens, we gaan even terug naar het Pokémon Center. Dat is waar we de volgende Let's Play beginnen. En dan ga ik kijken of ik wel of niet die Pokémon had gevangen. Of tenminste, of ik hem nou had gevangen... En dan een jongetje had gevangen om daarmee verder te gaan omdat hij hoger level was. Want misschien heb ik hem al. Genghis Khan's maternal love is so deep that it will brave death to protect its offspring. Nee, geen nickname is niet nodig. Nou. Dan mag hij naar de box. Jongens. Het was weer een best wel rare Let's Play. Maar ik vond het leuk dat jullie er waren. Like even deze video als je hem leuk vond. En deze hele serie. Subscribe voor meer Pokémon, gameplay, Nintendo, informatie, Nintendo Switch en al dat soort dingen. En andere games natuurlijk. En vergeet ook niet me te volgen op Twitch. Want ik ga er een game best wel veel streamen de komende week. En dan zie ik jullie heel graag de volgende Let's Play weer terug. Laters.